Pap, ja, loop maar door. je zei toch dat we een stukje omhoog gingen en dan omlaag? Ja, dat is ook maar een stukje. Uitnodigingen te krijgen voor een race van bepaalde invloedrijke figuren. Oké. Wat eet je nou, Han? Een schorpioen. Hoe heet het in het Chinees? Xiet. Oké. En vertel eens aan het publiek hoe die smaakt. In het begin smaakt hij een beetje bitterig en zacht, maar zijn staart smaakt heel lekker knapperig. Oké. Wat zijn we nu het eten, Marlies? Nou, ik was even een kopje thee aan het drinken. Er staat daar gebakken ei of scrambled eggs op tafel en allemaal verschillende groenten. Er staat veel knoflook. En ik heb voor het eerst in mijn leven schorpioen gegeten. Oké, echt werketen. Ja, en ik vond het erg lekker. Oké. Ja, smaakte goed. Ja. Bert, ja? Bert, wat is jouw favoriet hier bij het eten? Ik weet niet of ik met iemand een beeld te krijgen. Hij staat erop. Het bewijs. Ik denk er nog even over na, hè? Ja. Want ik ben er zo wat zelf helemaal uitgekomen. Waar ben ik? Spoelen die bruiden allemaal uit de zee aan. Ja, die hebben ook allemaal nog een... Het is zo'n soort staart die gewoon afvalt van een larve. Papa, als je goed naar voren kijkt, dan weet je. Kijk, als je... Geef je één tip, pap? Weet ik niet. So, could you see Vice President Peter Xue gonna have breakfast with you? Oh. So, we meet in the lobby. Find the groups. The interpreter will lead you. Okay, so our own interpreter will go to the observation Yeah, class. to show you. So I just follow you. Follow me. No, follow. Follow me. Follow you. Yeah, Different. morning. We could difference as the two groups. From the starting. Caroline. Is die broek van hier? Nee, massagebroek. Dat nou een massagebroek. Ja, we gaan eten met dokter Xue. Ja. Maar dat duurt toch meestal tot een uur? Tot een uur of 8, ja. Dus kunnen we daar dan nog een massage? Kunnen we daar dan nog eentje nemen? Ja, dat wil zeggen. Dan neem ik een total massage. Wat hebben ze nog meer hier dan?